De dreigende uitzetting zorgt voor een soort stress bij de band. Want zij vinden dat ze net jet worden tot de Nederlandse oerheid. Ik vind dat de overheid vindt dat wij alleen maar getallen zijn. Gewoon ja, deze is goed, deze is niet goed. Ze verdiepen niet in onze verhaal. De kinderen zijn de belangrijkste. Hier is een vrije land, hier hoor je in rust te leven. Andere kinderen leven in rust, alles. Maar kinderen van het asielzoekerscentrum leven niet in rust. Wij pleiten voor de aandacht en de toekomst voor de kinderen in asielzoekerscentra. Ondanks moeilijke en stressvolle situaties zijn de kinderen toch volledig geïntegreerd en willen heel graag iets bijdragen aan de Nederlandse maatschappij. We namen het ophellingen van gezinnen om uitzet te worden, maakt het diepe indruk. Ik weet niet of dat ook met mij gaat gebeuren. Je wordt echt bang. Ja, nu gebeurt het bij iemand anders, maar het kan ook bij mij gebeuren. En dat laat jou in angst leven. Ik heb een kind geïnterviewd. Die is ongeveer 7 jaar oud. Die moeder vertelt mij dat hij pillen slikt tegen stress. Dat hij niet kan slapen, dat hij droomt, dat hij uitgezet wordt. Ja, dat doet wel wat met jou. Een kind van 7 jaar slikt pillen voor stress, dat hij kan slapen in rust. En van de angst willen ze af. De band willen, dat ze volslijn integreerd binnen, zien laten dat ze vanweer de binnen van Nederland. Wij groeien hier, wij bouwen zeg maar een leventje. En dan moeten wij opeens zeg maar weggehaald worden. Terwijl wij hebben hier geleerd, alles. En opeens moeten we gewoon weg. Dat klopt toch niet? Na 5 jaar moeten we weg. Wat slaat dat op?